Vanuit wenningcoöperaties binnen er al verskate initiatieven om hierhuizenenergie te maken. Maar particulieren moeten dat ook nota zelfs doen. Net Elsenien had er genoeg geld voor. Het initiatief van E-Kwadraat en Lont is bedoeld om daar een alternatief voor te bieden. Zonder drempels. Als je geen BKR-registratie hebt en geen ordenaantekening, dan is het voor iedereen, dus eigenlijk van 94% van iedereen van de mensen is het gewoon beschikbaar. Via een speciaal financieringsfonds kunnen mensen energiebesparende maatregelen zo'n hardenhoes financieren laten. En dat werkt heel simpel. De rente en aanlossing die komt in het plak van de energierekening. En dan dus na 15 jaar, dan is het van die. Of na 20 jaar. Dat betekent dat je dan leger lessen hast. En dan maar ik zie naar de waarde van die huis. En die had natuurlijk een duurzaam huis, een label G of een label B, had natuurlijk een volle betere waarde. Zeker in de toekomst. En dat gaat heel hard op dit moment. Van de bouwers smiet deze merk vanzelfs een soort werk op. Renovatie doen we wel een heel soort op grote schaal voor de corporaties. Maar met dit initiatief kunnen we heel nauw betrokken bij die particuliere markt. In iets grotere schaal, iets groter volume, kunnen we toch die markt betjennen.